Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Talakat. So I have like nails, but I did design with nail polish myself. Okay, right? I'm gonna speak Afrikaans. Hallo julle, welkom terug met my YouTube channel. Ik het nou dat ik zelf gedaan het, lijkt hem nog die aan doen. Die. But anyway, ik heb dat zelf gedaan in Napels. Pa, dat is in de reden ook een video gemaakt. Ik ga die nou neem lipstick draaien. Zoals je die lipstick het die een naam. Nou, mijn lippen lijkt droog, guys. Een spier wat. So, ik ga die lipstick nou draaien. Ons maken hem op. Ik mijn klein spilletje op wat ik nou geprikt heb. Hij spilletje gebruiken, zo. Kijk wat de kallen het hier. Iyo. Oké. Bajo. And guys. So here's the results. Die het nou die veroorzaak. Like, just look at it. En die wat ik nou wordt gevonden. Kan niet afkomen. Like, kijk hier. Looks like I made a huge mistake. Ik heb een groot probleem. Hoe ga ik die lipstick afkrijgen? Morgen school. Hey. Hakkies. Ja. Lekker.